Maar eerst gaan we, volgens mij gaat er weer een oliebollenpakket uit. Maar Hendrikje Talsma die kan daar veel meer over vertellen. Die staat momenteel in Damwoude. Hendrikje, goedemiddag. Goedemiddag, ik sta op de Eintemastraat in Damwoude met, ik mag wel zeggen, een magnifiek oliebollenpakket. Er zitten heerlijke appelflappen in, er zitten Berliner bollen in, er zitten gevulde appels in en weet ik veel alles wat. Het ziet er echt magnifiek uit. En breng het anders hier even naartoe, zou ik zeggen, want de verbinding is nu toch weggevallen. Daar ben je weer. Hoor je me wel? Ja, ik hoor je hoor. Okay. Ja. Goed. Ja, het ziet er echt magnifiek uit. En het hoort hier op de Eintemastraat te plek. En we lopen er nou heen naar de woning. En ik hoop dat er iemand thuis is. De kerstboom staat er wel. De lichtjes staan niet aan. Zou dat een slecht teken zijn, jongens? Ik weet het niet. Nou, we bellen even aan. Op de Eintemastraat 1. Dus daar gaan we eens even kijken. Dat is een hoekhuis, kan niet missen. Ja, dat klopt. Bij Sipke en Sascha en Patrick. Hallo. Jij bent Sascha Ernst, of niet? Ja, klopt. Kom eens even bij, joh. Ik heb hier een prachtig oliebollenpakket voor jou. Oké, hartstikke mooi. Zou je kunnen bedenken wie dit jou graag toe wil hebben? Ik geef het jou vast even in de handen. Hartstikke mooi. Ik zou het niet weten. Nou, ze staat je heel na. Oké. Nee, ik weet het echt niet. Nou, ze zegt, ik wil dit graag aanbieden aan Sascha, want Sascha staat altijd voor iedereen klaar met een luisterend oor. En ze is ook nog eens een keer een vaste luisteraar van Paradise FM. Klopt dat? Ja? Nee, ik zou het echt niet weten. Nou, het is een vrouw en het is familie. En ik denk dat ze in Veenwouden woont. In Veenwouden? Of niet? Niet? Daar woont ook een Carina van Kammen in elk geval. Zwaagversteinde. Of Zwaagversteinde. Ja, oké, mijn zus. Ja, wat leuk. Hartstikke leuk. Ja. Ja, maar ben jij echt zo'n mensenmens? Nou ja, weet ik niet. Moet je dat? Nee, weet ik niet. Nou, Carina vindt het in elk geval wel. Ja. En die wil jou dit oliebollenpakket van de Echte Bakker uit de Westerheen heel graag aanbieden. Ja. Wat ga je doen met oud en nieuw? Met familie en vrienden gaan we hier gewoon thuis vuurwerk afsteken en een gezellige avond maken. Zijn er nog wensen die jij voor mensen hebt voor het nieuwe jaar? Ja, iedereen de beste wensen. Een heel mooi jaar. Weer, ja. Nou, ik zou zeggen, geniet heel lekker met je gezin en met een heel grappig klein hondje van de oliebollen. Ja. En namens Carina, alsjeblieft. Ja, heel mooi. Ja, bedankt. Ik ben er heel blij mee. Nou, Carina, het is helemaal goed terechtgekomen volgens mij. Ik zie een hele glunderende zus hier, dus dat gaat goed komen. Sascha? Nou, we overvallen je ook heel erg, hè? Inderdaad, ja. Neem even een oliebol, zou ik zeggen. Ja, ik zou zeggen, neem even een oliebol. Dat zegt onze verslaggever of onze presentator in de studio ook. Oké, ja, dat doe ik. Ik zou zeggen, luister naar Paradise FM. Er komen nog hele mooie platen voorbij. Tot de nieuwjaarsdag. Ja. Dus geniet van de oliebollen. Okay. Sascha, tot ziens. Doei doei.